Hallo Ùisdean, ha fear va faking ule, agus fáte gan heminar an san trechta heminar an Rannsachadh ag Solmórostig. Sé over tollichas mór han fáte chud an-diugh an Dr. Ùisdein MhicIllInnein. Sé fear Yale Renaissance han in Ùisdean rein op het involta an farsingach de Rannsachadh de fólam, conoltrí, na neochgan agus crúla. Mar scoile, ha rein jachtri spór sosglich, geschacht jachtri an gemmen an gealach, agus de gimain an an alba, agus gedeirad fugin púr. Fan tron upper sin a chai hug an spúrige dúlchas spórs na halba. Han buin seo bhíon sasan an obbed óhaslach cutarmog le bhí gléag agus a digitoch dúlchas balcosha imain rugby, cricket, golf agus hurling. Agus cuideach reinad slúthar fríseo an a bhí gwainan cúnaí ga chóirsnach an spórs inadul, agus ga daine solúnta tín bio le dementia agus sóisiach an eadar-bhliadhn inniu le únrachas agus imolach. An-diugh bí Ùisdean a chuir an skillan scolar o leigh go féim, le bhí mínig jachtri agus dúlchas Eilean, a hásúlami gomaint na cúnile, Eilean le spil ceanglach in cardis gomad lúige, Eilean Sgarp. Súlami, mis táisiige an órad go bhfuil son fachal na gara mu bhí chuir seminar an-diugh as le sár géal eile. Son sin seo go bhinis óradich an-diugh an Dr. Ùisdein MhicIllInnein. Dùbhlachd Abigail is sé gem jukish ronig mir son árit seminar seo Rannsachadh an náir agus Tarraing Thobraichean Eilean Sgarp. Agus mas tóisich mi mir son cealaíanamh dh'fhàg gan an dul mhór agus dh'fhàg go héin a chail sin achún becan jachcin in siad de machgangi woord, maar we willen ten eerste scherp allig hebt alleen mag genuis nach maar dan hoe kimmetach cognac is een topper dus nach rodiev ski was bi de zo goeien maar hij zegt gugel dan alleen die mooie wijn als jong groen jachten in dus miske nach hij de looi en weer Brian MacIllInnein Sheoc while respecting his attachment to the oral tradition dus wij heel en nach rodiev code schrijven more and shears. It would be nice if he occasionally wrote something down. He modestly referred to himself as the King of Sgarp, and his knowledge of the island and the neighbouring Harris communities is irreplaceable. But only na goedje humor gaan ze dus me Rannsachadh Eilean Sgarp Dich blion an-ath-bhliadhn gehumendag ga je héli no hanike héli me mhàthair hesvian is jalla van hen is ben je akkel of gema fatte de radio na gael ha gema kutermach no ha nest kutermach gunje huns ge de heilsin in diachke a chlara de laas en jachtri jarin wat de jachtri is Sgarp is van mhàthair ek naam shipe hinne va pio rugadh Eilean Sgarp an fichitse shias hoe dan lian machruten na waschen nach from a mhàthair inse gun heen maar heulach route wat mai juntach kutjach dus stok wil tjachkerach gen gun jule hu vi brein doen so vi kan klare ach chilimi gun zijn die is dus de janne tribliandig in de ras ga me heen staan lien kar kan moedig wenn je voor toe hoe Eilean Sgarp dus hoeksin karnan en maar haar keer nes geen een karne was zo hoekal ik jede een gevlin die dus groenvliondig in de ras als in het in wieke de vries jalanach een karn wat jij na usken avian dus waar de klagen mode was en wat die dat de school vergenaatjes goed dan niet en drawing gegoed met de rasje karn maar een baai moloch de punje dus rutila even maar hier garkel te chwachen had chimichel in de garn. Je idea was zo ik dan aan heen, dus naar de hikke archeologen aan de dag hier het bliadhna eile, kist worden, gezonnig hoe minder is garkel te chwachen chimichel in de garn. Wel, ga over ze bian achtige soorten eentje is fjallagaar is je biecht dan aan korek die veranderen. Je supervisor wat in je laas en me hens me wen.
Tarraing chlachannig son Harn ha sin hokels va minister hokugharn enemal ver Ellen Carn an Ellen hir Harn Ellen gáil ich challam Alan Stewart McLean agus nesmation na hawwer torgan minister in Eilean Sgarp no dúne hanig of in a minister in Ga Canada hu a kutja ulm as a Sgarp agus kut an Canada agus hiúil súl agus landi ke me Hearadh hawl na minister an an-ath-bhliadhn agus tiilisin gan na minister in Ferele bhvalum MacIllInnein in Noreit seo kutja agus ha imitach over son chenne jane gale weke heen is dol woor Toen nog mag koeren, toen nog mag kwikkie in gannig met de weke heen agus master hugel toen nog wat toen nog naar varsken skippen en kopper jaren Sgarp maar hakken hier had je niet maar genaflon wat toen nog is ik gehoord in je kraan en moele wat toen nog ach waar hoe zag mocht al eens een kalen de weke heen ri Eilean Sgarp is gezorgd je gaan Sgarp tron een dunje show konjach zuur zoals je maar Carn hokal Eilean Sgarp na Carn Eilean Carn chunnig sur skise we garn mór a seo híse bo hi húsnis til mór na Hearadh me sú dída chanú híse we garn a sin die eadar-bhliadhn die dat bekken is kiún na chhlatig wat kunjach MacIllInnein kunjach sur maar a hakin hier chaéisisin a heen figadhúil híse man hen mar a huare co-oghaichean Ùisdean in Canada kutjach agus ga an noorsen bij paarsken en doen koper maar winistid aan een malek agus as gaat bij me enemal zo'n hanikas de winistiden agus de visionaryen agus de goonje lefol agus zo'n Eilean ha op ik waar ik daar hier sticher ik maar loog ik ga het aarste hij juntach na hanik de goonjas is aanik aarstieren fulm skehari aan de zeeg hier neerklish. Geef je nach el royaloch Eilean Sgarp san an limibag se bi aan mi kursuur show die dat son die en kinder gewil Isaac of kaatje wille shen markebug jolis na krunje maar hij minige kaatje wille Sgarp sne fikkeren kieze van hen de sloeg maar Hearadh Hij is in het Genevieke de kracht hier en aan de dosje aan de ochgetjek is het jeeg, toch het jeeg tjouwelijk in zijn oorzen ga je soes, dus ranike aarstieren die de grootjoen dat in de linie aan hen ik daar hier het street jeek, dus Mejerig hawl, maar het is meer hosjach go schachtet ze hun, fachkel nach han je me heen, hoe was ook korstalish, dus fachkel wat doen je klachten in Eilean Sgarp en Eilean evacuated. Is een Dùbhlachd 71 nest bearlumse ra gedigak en teaghlach me Hearadh in Eilean is het jara wiens zijn shachagra groa evacuated jun ha boeie kan achkel evacuated nach il kerst dan is me na shen jalav ga verwille in Eilean hies van hen Eilean Sgarp is a box rituv til mór na Hearadh is na hele Tarraing fasker an hens me hitje machen van de live glie gaan je lang ach niet de waar gaan je lang nog hurst zijn na Eilean markebuge ha mooi bonne zijn. So busje we tien gaan Sgarp is wa haun helikopter roet na grote tachers terug is na laag in de galaf. Schalige hier we slipway aan hen maar hier weg bouwen en jullie dus keert te maken dat die ha Eilean na Hearadh a live glie, agus a gulas, a machir cool na bunje aan hen. Hier zit die dag maar has je giarle vroeger, kijk, mocht na bunje aan hen, hier zit een karn, de duk me imre, karn an Eilean. Dus maar gloos is in de stacher in Eilean. Als je niet in a live glie aan hen, dan met de licht, zo leemle eentje gaan heen. Ach, jang valle, die chlatach skol en oorsan, die chlatach de wahoes. Agus een Hearadh gaan de valle toe, wat 3 baltjen bikken aan de henne schiene gemaakt. Die bik jaraka zijn is een viansjen, een dagie, wek het jolig akkenje. En die show het er ook al waar, en die wek Eilean MhicIllInnein, en jolig ik angie moor aan de hen. Dus een bestoffisch aan de hen is een vian, show en die skollig, dus een die levi, dus een klug, hier is bial en die skollig. Kijk, de macht op janten.
Gine dis na Hearadh Uist agus na Eilean an Eilean Sgarp agus balibeg húsnis na críochan an hen. Sin mar go big sealag a híisih agus mar a há in Hearadh as a láidú. Agus mar luas is mí a rörst chun na jalah a dhíbh machas in so. Ha Eilean Sgarp a bhí na Tarraing d'úine bhdíomh mar go ganimid. Ha d'úine a bhí móchal gros Sgarp bounds a aris in acin a seorse beag go bheith d'úine bhon a dh'fhàg mwy. Agus Rannsachadh rút a cútramach an Rannsachadh ba sinne mar skippe it dhéanamh Eilean Sgarp go sin frosbeic hiúnda go íre bhór agus I céint amach bhó Eilean Sgarp sé Eilean Sgarp meáin ar súl. Seach a bhí céint a stair mar a bhúine leid Marston agus dal Monroe. Sa tífar beachcin agus bhadíomh dúine Tarraing dhéileh tra bhachbichin mar éisimplar híise bhán a heá bhna diabhlaíon díag na Eilean a rotúine jálachar tuvaníar na Hearadh. Taras a Eilean mór dáiseach agus an uair san na Eilean an bicas sin go Sgarpús go hiúntach an na hen colas an go juclis Eilean Sgarp fiús ag an lang sin, alles crochtach sin it dhéanamh hoog sin. S mar a bheith núne glósa a dúrs van amach bicin na fás na sear, hannig an Ordnance Service deach déadh an an-ath-bhliadhn agus híise bhil na hen na beandans na hen am an-ath-bhliadhn an uair san na nochcúg fiag an ath-bhliadhn ula go léir. Agus ha déis sin cútramach hiúns go sin mar a iseg go bhórthúideach a bheith cíneach tíimiúil ar an annar a bheith Commission Napier I siúil fiag an ath-bhliadhn cúteach. Agus sé fer gan na Thobraichean a Rannsachadh sinne agus sin go bhí fáilseach gomíneteach is a leor sé mar a chai Napier agus a chuteach gan na Hearadh an 8-3 agus híise bhil na hen mar a chai sin a chláir agus a dúanhas de stú an na heo a fémal gaine hu bheachtarí Eilean Sgarp ag déadh na an-ath-bhliadhn díag agus chai ferseo tarramadánalach an crochtir de chai enamachug mar ruchgere Eilean Sgarp chai ann le ahisk va mínach suach in de dúine sé torste dúanhas fisrach ígain. Va tarramadánalach a sin sé faran me ver siubhal agus bheith carsteach go a hen héin dh'fhàg agus cloine sin barach míon dh'fhàg mar sin tal dúirs. Dus vínig a dúine seo gan a commission gomíneteach agus cha chláirigh déisiir sa suach is a rá dúine as a Sgarp agus mar síise bhil na hen rutas cútramí agus seo fascir déadh na Harisige seo rút a grami in Muintir in Eilean. If they had bigger boats and went further to sea, would they not be able to get better fishing? The place is not suitable for small boats. The coast is very wild and we can only use light boats. When we work at lobsters in winter, we have to launch the boats every morning, even supposing it were frost or snow. And in launching them, we have to wade through the surf up to the waist and remain in that condition till night again. After all that is said and done, unless the people of the island of Sgarp can get additional lands, there is no possible means of support for them. Their very life is in danger. Cool as a Sgarp shot, ferring a stadium and evacuating toshach na bliadhna show. Agus in dialah show ook a liver t-eilean fuideach an a gobik is a lang. Agus het iedere geschaald in go garaf sa voed tíimiúil an Eilean nestan je dunne bio rache gemacht le eher. Agus hoor me mag tranen me wegekre erichin wakin is a Sgarp na batichen ar fachkel die in sto an sin schalig go koachga sa voed is go komastas he tíimiúil Sgarp. Ahis Napier gemaak kutra ma hu bheachtarí in Eilean. Tíle go helicopter Chris Murray van a winchman helicopter nummer chlatach a dialah irach gan seo harsgain a céint amach van a dúvéle. Hís a balibig Sgarp as a bhean an la hen mar go bhí a laif chearst agus mar a bheith Eilean na sína goach. Eilean lotai an hen as a bhean. Deibic gealach hís a laif chlí as cún a loch, sin cravatal. Teaghlach agus va muintir a Sgarp besúil amach idir flotai agus tír mór na Hearadh. Dolsteach tíimiúil gan a lochan sin a goper máine agus cúdig so bhfuil go leile. A dráibhór a híise bh dis bhean
Dile was zijn Teaghlach eadar na Ùisdean hecolach the Bermuda is gematrich gan miswinne go dialaf sin an es coúlan die trai luskendir mar raja go animal is na Hearadh. Us ha very wel toen je facultir mhòr na Hearadh díadach is a Ùisdean an hen húsnis ma híise very wel cursar acam an hen how tina steimer siet stach met os gefechtje zijn very wel geniach stach sin slie weg na Hearadh agus a haast ag na Hearadh in dul an Eilean. Nes gaag me mhàthair Eilean Sgarp agus ga je klesig mar ga je imetach neach eile niels me Rannsachadh seo stikke ach cuú. Ga mahars me mhàthair cynneach is na Hearadh must fósat is a Hearadh an le dhéchit sa céir. Maar my mhàthair goper ruach mar a tór chláníanas na Eileanan fiaganáte vai múle agus va piúr an a Glasgow mar is an bler goper ag botach lang mar hús die heen ach sé langs an dus gewehe was sin. Agus chunig at súl gemaat jaalacht agus sé sen súl jou wat roze gemaat traan en me wehe kutjach. Dus am kinjach de hoosig Rannsachadh akem dat de hoosig me dal gan Sgarp doshach. Va mhàthair goper ag tunsken an aluminium is a Hearadh was in het al soes gan Hearadh hule gan Hearadh hule sauriger son och schachkenin. Agus was in gemas spatial siubhal ag an naam sin dùbhlachd Seaforth. Seo fer a Russian dal agus fannig siv an taipik jarakis a bhean ar a céir díag na dresse wakin seo wakin is a Sgarp. Van munkel Ioingal joch van na fost ag un naam torsne lichter in de noels en nou senne dagen jakin Eilean Sgarp agus haast maar gaan es misje na big me mhàthair krarum gros in het al gachi seo fer a Russian dal agus heb gehoord winter harke was te be Júnbach se be nach Russian dal sen kutjoch ach senne dagen jakin Ùisdean vale us hi se tíidiger in nimal hier sit glatach doen je maar hier fer a ra an naing. Agus seo jogin je waar fihe warm se us moerste at meer son het jalab seo for soes me kinje met 3 cousins akem seo lang me Hearadh ga je gan a skol is a Sgarp an trifichetse seach me cousin stal agus stal Eilean agus is a bhean selfie. Neist si had jogin is soike ha bio du haast rugadh an Eilean agus gan je lach 16 díag bio rugadh Eilean Sgarp en neist agus am kinjach go lazen an a dói at heen maar hoplichen leis an jolas agus an diugh a chaiersnach. Seo mar a bheith sinna cúiseachad ar úne mis go chuúla a léile de kondig in de maak in eerrijfel ik ver kunjach lachi nach madan an hen us avres ak gretoli en mag genu is al is vonnet je kumal fare gun an hen genust nach jeger klach lis rifle weg is mi heen is Ùisdean an hen han je mi ulike leer kinje han je me geen makkel ko in je genele ba kolerum ach avres ak gre bhalach le tunje ba tingachi hun in Eilean. Eilean en maar am kindjachers van daaruit aan de groene rocket post naar die eigen germansjacht is een rocket de goede nul de gules aan de keertje karichet en je maar zo'n kuzoenje hoe zeg het er zijn het is nog zo'n twins rugadh is een nieuw bliadhna je zou bouw parlement had goeie spin is de mian en ik naam koper kuzen ach weet al ik naam zijn de twins Seamus Beak is een wen agus geen de twins, tegen de twins, rugadh aan de stjornebag, gaan stre, agus het hele aan de stjornebag, aan de Eilean Sgarp heen, natuurlijk, agus waar sliek me aangedacht, torst glangen de stjornebag, ga je keer, agus het tegen de twins en bio haast aan de nuik, agus shen ha aan de nare gunje met de Sgarp, de Thobraichean, maar 3 Thobraichean aan. Le 4 in je waar in de Thobraichean er wil missen maar topper kreken hierin topper glachken naraver dus topper een lak ruig dus het ulik grunjig tolju zijn grunjig aan de jaren ga je zo groen bliadhnig in de rasle kalamien markai wat ook al visrig grunjig Eilean MhicIllInnein bhon gan Sgarp dus waar na hitcher aan de vai
an de nuiste toe agus kuteach is a vlochkoller is Eilean MhicIllInnein vi se karit moorde va an Eilean Sheoc mar a vakineer agus Eilean agus ma het dinge be son Rannsachadh gene ver Eilean an artigen Eilean Sgarp ha duaves you an hen agus at good klaar maar so han me fekship na ha hule aarde was se enamaatje hans ha differ waag begin aan lin hennemen gohra hukas gefekship kaartje willat dus kies man hen duinach gaan een paltje se van dus de feme has Rannsachadh rein Eilean MhicIllInnein Ùisdean Eilean an wie krunjach Jors en Jors die een haast voor allem Eilean Vergan en een maatje houden. Hij eentje nog naar je mag voor een maatje. Je aan de nog eens keer hager toepestjes Sgarp. Dat ga je dunne zo kalm donderdag dat ga je gie. Dus ga je Europeanen wel ook ach maar hier zo'n gemeenste nog hoe het Sgarp dus gero Kees te bian gedjage kaal Eilean van je van nu goed zeggen de worsten van de Sgarp jonge skialach gela zijn ha shot die dat kachial die taul halm haramach is hij zak in verwelschen is skialach gere goel jon ha ahes polish aan ha minach is en je van gol trande shock minach die dat hier ke wil aan jo al la weke valles man de therapost dat ga je goed nul hier van de hen maar raken huis niet ik wil nog zijn minig na hager u zei kujach minig u tuja kele maar ga je garpel ook dus na goede zeggen te doen je Rannsachadh in de koers is maar de gisteren het doen je dus hoe vind je maar doen was me in hager het enamaatje skialach doen je dus je bent er kujach wil arisch skialach maar zo en nog aan de topper en doelig is hebben we al weinig gezien die is dag. Krijgen officieel in kaal trande polish in kaal die doelig is een aardje. Ik wil vies haast doen je vonjes gaan skieren. Njachtri klassiker gaan we kinderen Eilean Sgarp jaar zo had dries irisch gaan jaar zo le nu is dunken. Waar kon ik het in de mag bliadhna zo heen, ik zei doen was de stu aan hen, ze topper le, hij zei jaren zo, huw krunjagien, huw krijgen leed rijtjag, ga je goed maar in Eilean, is vanish, wil met al horst Tarraing kutjag, doen was men hen en menaatjes, de minister in zo goede kalele, zo hier topper, het jeense, en een beetje die jachtri, Eilean Sgarp, waar ook geniesak het kaal me jeen. Kwese hoek zien kon Thobraichean is hier Rannsachadh. Jachtri ha klaar en officieel maar de hoers me Napier, statistical accounts, kundes en slooi, teaghlach en je stoge kaal is kutermichen na topper en keine. De teaghlach in Hearadh is graag in de vonje gaf, routen had heen de grunjag. Had jalavens op jalen geljoraking, dan met alle want in de horstimmerig kutju. Robert Adam en jacht Gillev Animal is teaghlach de blion in teaghlach hoe kan doen was de jalaven Sgarp is had chen aan de tasklan aan de gilriving Morak fires Morak McInnes is met alle vrienden met jeensje teaghlach anders ook wil COVID-19 torst eerst doen je wie krunjag na hachke is wie Rannsachadh is gareetjag aan de nummerdag dooi en zijn 4 miljoen Eilean Sgarp maar hij 4 miljoen routen ele kutjag. Malke mara donderdag eenmaal maar njach jalan kutjag is kaal later exendische Sgarp. We zijn stief natuurlijk haar zijn ulik Rannsachadh zo'n jachtri in Eilean 1. Op jalan Anna Adams is dunjechke ga je goediger Eilean Sgarp. Dus schreef jaar eenmaal miljoen naar Gunliki is naar Hooli aan kutjag. Gillis Campbell hebben we het al over Gillis Cor hij kon er in de duw is heen naar haar ulemiche karet te nog hoe mag koeren maar als inspecteur skoltjen naar halapen wat koergeler voor de geeltags in Eilean kumal luch Turkish kerst dus Rannsachadh jachtri kule karnigen na hartigen is roat kutjag dan is barsdag daar hopen de små hound is bonje me gaan show het alle door scholialders na halapen is topper en doelig is skialach in de gajakelak in dh'fhàg
En dan mag je horst muintje de Sgarp, shalom is en geef zoel na keine, skialach kunnen we 5 per week. Schrijven, Dougal Campbell heen, Aher Gillis, Angus Duncan, Adams, Marcel is schreef, Walter Marcel is schreef, Joor, Callum Goinjoik, vergen minister in Scoliolisch, is laaf schrijven a year in de Hebrides, ik alles mij geef kutjach. Feil zich in paper neach, taskline, is trachkes, en dan je gewoon zo gedach schrijven, gach daar trachkes, pont in die Eilean Sgarp. Nu is MacIllInnein, en is gehoofd nog krafter, maar is aan je genje, rein trachkes is een nolhei, is Diane niet geliaan, je haak op het aan de nolhei Napier, grunje gedaan was de gakkeleven, is de film, leidun je van je schene Sgarps. Maar zijn, kan je die Thobraichean oren. Doper is maar vacuums en het kindje vacuum. Ik zou hier het jalla weer een bil lozen animal, gaan ze een dheireadh. Ik zie lezen al treach zo, een live glie, dheireadh in van je de Eilean Sgarp, in Sias go Oighrig, mhòr-chuid, ik heb bhon. Ik kies even bhalach 1802, grap fuellag Hearadh, maar haken neer. De gloos fuellag uit Hearadh, kalleri, we misk hier through de grachteren, Eilean Sgarp, en dan 1802, no 1810, t-eilean zijn. Ik dan Bhuineadh zijn, han ik dheireadh haken je lees hier van hen. Mhòr-chuid, dh'fhàg, zo'n oorsen Sheoc heen. Dus hij tornes als een land maar heet me gewoon een Dùbhlachd Sheoc kan hen ik 14 Sgarp zo'n oorsen an-ath-bhliadhn, wat post ik salvia, denam zijn haast de 10 gaan de dheireadh haken. Dus de dh'fhàg erash go fuellag Hearadh aan hen kutjach. Sam italietje ra, ik wil billozen en is gisel gaan Rannsachadh ik teaghlach Eilean Sgarp. Dus ik wil visserhug leren, ik gisel van Eilean ach gemiosten ach wil COVID China's raad. Dus we zijn de dagen die zijn machts die Eilean genaflon ligt het bliadhna joigen en dheireadh mierig. Als bij kudis een noper innevalt te hapil Janef fjøgne herregulige leren. Topper geneem me pepper en leach, dus ruta bhalach eendjenach man een skialach, zo wel het daaruit eendjenach, Gunnars te waren 1868, die mas jache Napier, hoemal stof fiet bliadhna, Rannsachadh, maar ga je badden nog waagig, t-eilean Sgarp. Hij schalt in immerdag roet gaan, maar je tooi pehek aan de padden gekoper ik moet. Gedjach badden nog boch zo een lach is in Jemen. Dus groei van nuske, dus gedjach torskachi ach nog ro kaal boeren die dus dat zijn 1868 zo roet apulach eentje nog aan een peper leach aan de grienek een lorok me de vis geschenkt. Dus hoor je weer in te gunjes bij het tornes as de lang hang bij Rannsachadh peper en leach maar Isaac in kunnen we lesulen doen je han leachken maar zo en nog aan de peper en fjøgne halappen. Dus het die nog nog grof music en lounge en heen kun e-mails no iPads no kaal kron leachken Eilean Sgarp met een paas maar zo 10 keer kro nog aan de peper leach aan de grienek. Ze heeft je mag maar ik aan een paragraaf bik maar zijn je mag het doen was met je navatol is een Eilean MhicIllInnein. Rutele vatol is een Eilean MhicIllInnein je parlement je Sgarp klis Eilean Hirst va parlement je kan heen jakken. Dus dunje han a lerig is een Ùisdean aan hen regrimmetierig shen tol joch me henner. Dus een goe ik rehuw prins. Dus had je zelle met alle haringer raden hij zag in Hearadh ha shen co-oghaichean was shot je dat bliadhna als je is minder bliadhna mas de hoosig no bliadhna hoosig daar na kokuk. Nem getiek zegt er niet dat wat de kumal na parlement er kroch. Ik hoop dat je gemaakt die wat alle hagerster in Eilean en heen. Dus de live glie is het jalablische jensi glas aan hen shen ian gol joch praher mhòr-chuid. Dus als je Thobraichean roet gemaakt anders ook met ian san ekesen en wat dachi keer dieuke Sgarp meer gauw. Zijn gilje pik aan zo coole jelev aan de
glúin an nachlas ahair an hen se sémas beag a sin ahair na twins agus a gile beag fiúnlag MacIllInnein neist dus mi mar haker ministerin gejoret in de Machas Sgarp maar groen ju ga gan de falles agus go moed kutja agus va fiúnla MacIllInnein betune jaloger ranike arsdiere palace aan de Lonnen voor de rijk op aan de Bow Street agus han ik go ieder aarst constable me hoe aan de niller nispleonigin agus hij ju voedig aan de niller fjogerein agus het is sannig wel aan mijn kindjes ze fiúnla genoemd toen je pio is het jalla was in de ju ach maar aan mijn kraas habschen aan harofeem hansard aan de narischen Sgarp wat ieder gekund er al die wat dan hagers dus ik jaren gun je ha kumele mag ik wil een nieuw soort stijl ik mijn haast ze weg me henner dol ja skram zijn met dielige die kun je wennes Ùisdean ach wel hanorin go saatje ga met kindje Janet vanish maar de wakin ora is she Janet aan de hen a fos ian go joch aan de 1952 is vanishen eenmaal aan nimmerdag door. Dus je Janet en die nog een oorzen aan het programma television voor BBC al-bhliadhn in toen je wat pauze. Dus wat niet pauze is een herrig. Dus rentje akkelven la voor de wenige heen. Wanneer je naar rugadh is een greenlarig. Dus ga je het Ùisdean daar wij 4 weken noorzen ga je Sgarp aan de 1952. Dus Draniki meer zijn koude de eadar mas de Hearadh aan dat je het in teine Hearadh. Dus wat doen was de stu ik Janet wat kunnen gemaakt la galavi ze wij naar wij naar hoeken. Dus klaar zijn pies en fatela en minige maar er was zoel als een Sgarp. Daar ga ik met die persoon af de gaki Sgarpach dus die was zo'n galogare cataract is een bliadhn. Wij voeren gaan ze frukkers te horen me gezonde galavin as ku zo frukkers te beakem ze gaan. Ach als je geforst nog ik in de klarig is aan het al hele Janet ach ze vergen de Thobraichean jare hacking ze log de scholar en misschien krijg ik keer jaren in de hand ha an-ath-bhliadhn is het voor haske aan scholar dheireadh de draast de chemie orsten nog op een gotjala bij hoekel je is ga COVID is Ùisdean ach hij menig het ultra en je zonnig ultra in de dh'fhàg zo ach hij kies aan hen maar waar gewoon is een scholar van lachen je zo'n gol gravet al gol lomug nou wie tokkelen we dat is wat gemas zoekbeltje huw maar wat het jelijk reclame nog zo aan de Ùisdean Hearadh zo Rugadh on the March 1921. The week that will be remembered in Sgarp as the week of the tragic disaster. Wednesday morning about school time was so stormy that none ventured to school but the senior boys. After 11, the violence of the storm became terrific. We noticed before dismissing the boys at 12:30 that a black house had fallen in, but only later did we learn that 2 brave boys, David and Angus MacIllInnein, teaghlach Rob, had been buried in the remains and were dead when extricated. Kenneth MacIllInnein and Lorsan Sheoc and Ùisdean, who escaped death so miraculously when his 2 brothers were killed when the walls and the roof of their house fell on them, has not returned to school yet. He's in Lorsan Sheoc and Ùisdean. Gedani kunnach och weer die vragen a gaul gedani keer asken de score. Had doa was de stu agus fisrach is a log shen me jene Sgarp. Han we boeliger Ùisdean dorenjach aan de hen nach Ùisdean ma ligt bijschen Ùisdean Tarraing als je een fijn arischer is a log zwischen torgen shen gan het jaar kutjach. Kloos het de eerst gewoon de Harris show. U shot topper leefemel had je Michael fiche dh'fhàg aan de skialach show aan. Ga je jaren vle vergen de ministeren. Dus je dicht al hier hij kan maar simply dus hij ging je Ùisdean a year in the life of the outer Hearadh dan aan me hier. Dus er schrijven aan de beerle, laat schrijven erachkal, maar ik to bo Bhuineadh dus ga je schrijven gelezen door mag t-eilean MacIllInnein, t-eilean an-ath-bhliadhn. Agus va heen agus vragen naar ministerin agus
Díadach an Heireadh, se rút an seo cúntas bliadhna an bidh Eilean Sgarp. Táisteach leis an deangla nuair, dro tronnen jarach, maar wat diaska getin kapies en oors in de zuidig, maar wat koper in jaren zo lomug, stach in de neur, is een oors van stach in de jourig, is een krieg en een lesje Dùbhlachd, is een kente doors koppelen uur ele. Leef eenmaal aan de wie menige doi pehe, snapshot, vat bliadhna, is roet aan, bullig anders aan hen, kreeg kiert bliadhna, na hamme zo heen. Jalav has in de vechten in maar wasul kiet blion rash. Dus maar hier van hen de schrijven maar hikkushuv. Shenake minister Eilean Sgarp vrager de live gli is ministeriële konjagsuur lene klanigen. Shen dunje vonju gambonju tunnog mag koere. Dus een karn hier immel glatig. Jalav erg galashen gaan droer ministeren. Nes ook goed gaan het doen, maar school gaan Sgarp, dus de teaghlach gaan gaan me hebben Tarraing Rannsachadh maar skippelte. Ach zo en jala van de dh'fhàg, maar ik Walter Marcel, dus de teaghlach gaan anders ook ekesen, me wie fijn nul gaan Sgarp, dus zo en jullie zijn die afgebeuren kalmaker, ach zo de ferry voor Sgarp, maar ik dus als je het jene wekere bhalach ook als je kere Eilean MhicIllInnein han levrager Thobraichean. Agus vasen eenmaal Dùbhlachd eenmaal hoe teaghlach kunnen zullen agus chilimiuch maar we zoenjach. Jalla werkelijk maar we de Dunische het in Bhuineadh Sgarp is het toekal lucturische wat alle nul de jechkin agus Rannsachadh in Eilean dan dooi heen Bhuineadh dh'fhàg. Gen mich met maar haar Robert Adam aan de Heireadh bitor, jullie maar haar jaloch strei jalaven na zo. Shen me henner na hese van hen, lesje Bhuineadh live jarst kumal soel in het doen je lomig flotai. Hij schaalt in je dooi pehe zo Tarraing de monach gachi kutjoch die de gesoel. Hij zien leef forstenach gedoers in het jalaven was hen. Is gen mich me Adams, different Adam, is Adams zo. Paars gaan het jalaven rein, natuurlijk leven er eerst de juist. Rein is een gij eilsige le Adams is een wijn bij voedig en Sgarp. Is maas die in jaren en Rannsachadh kutje gehuw. Na hoorlijk van het unie wat vaker Sgarp. Dus gezonde wat te vaker. Is een weg gewacht keer. Verrelle een beetje jaloch ze haal ze kon ik Fred McCownley. Waar na was ik me heen BBC van te blijven in Freddy Goldwijn. Is de tour was saans aan de tochach scoliolisch en halapen is een lichten. Is geen Fred nul. Is geen Fred. Aan een litroch. Roens wie ik graag ga je glassen Eilean Sgarp is droog hietje. Is goed hij zag het toen je pruim die toen je was in tochach in de 50s. Is bij eerder een oorzaak. Go wie klaar, bodden nog le eenmaal hoe Sgarp, dus nagaki, dus smaasdier naar horen echtje. Bij kalachgra was ik 3 jaar oud echtje bessa op het deel. Loze weg ze palle beken han na besuie die de kriegen na besuie eadar shears van de Sgarp, dus bij duidelijk een naam, bij cataracts in de zoelen echtje, dus klaar Fred tor gaan horen echtjes van moeilijk niet kloot en door zijn koppen door aan de scoliolischen halapen zat tor je zijn nog aan topper en doelig is klaar Fred maar is een plek schrijven jaren week even ja zo me in round de weg jeetje en de route zo uurlijke die pijn aan de scoliolischen halapen is die de groei met trochpe Jon Amirson Doran zo gloeitje van Jelandige oren pik courage. Shembron nog kunt hulken bewaren wie wacht mij gaat er aklesenul. Kan ik je zeggen kan je zeggen camera poes. Wordt je ziet ook al op hoorzen. Ach je niet kan wonen jongen. Weet me je kastro hoe je Amém cachorro mentiu, Zitten water als halen, mas han ik loch gavark man hoort.
Geëntes gullet de habach, genoiken slavaken chloor, en britas rooie hoed. Je gaat klover of hoorn, ze ziet de gakstuutje de hasning, na liefde kartas aan troon. Oorlog woele man ten ergens, kunt worden kamig voor schies. La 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 la, ze Greenland. Als ik hier in hier zes verden naai. Maar ik is van hen waar kuteruten en elkaar zit kuter in een klari en klonje Fred ka kuter in stach en hoor en zijn Fred program aan lichtse schach erne hoor en lichter is ga je gruwelijk groen horsens ga je Tarraing van Noorse nach Besa Hearadh den am kerste war bei gema animals noch wie as a Radio Times fuses heisig in die program in de machir Ùisdean ek Hearadh lung is or an ille ha le animal huwe Sgarp because am Italian pikken te have ik so am your son cormors de gunje kistje go am schach rutse beele ach am your son ma ha lui nagent hier Eilean Sgarp ner hik no ismelach kan Eilean am ik kinja kere oran cool Sgarpa han skrive lische dunje animal so as jalav irakelchen en to news MacIllInnein dus dat we meer Rannsachadh aan de toper en doelig is via een guy door een lorok heen naar kalile die lorok me ach een giljook a zo kalevig. Is leo an na chatal van coolus Sgarp nor chonig min jee, van grian eri haar goalen in tleve, garot joas en jalftins garot sklauer na speren, van coolus na lanner en gahan na greenje, en macher go alens na traaien go gleegjal, van skianetjes karsterwal en tachgris na speren, garot braun a chlatach der stiamer sarst vrenish, van tostige sacher a riolis gahaatje na dunjen an katal sem balle genedi, van solem tjach smashet al an glachke na hele, or van kloch na me chalog for an katel loch metal. A chunig mis la iller oi na beestje, nor hikig nierias na shiant na beachgug, en kun shieret al shachat na gari en gala he geri di klatach is shiap an gahejig, na maranon tashin is shapesh di hele, svigen chelan chop glashte di kastel Bhuineadh. Na madigi itid shin hikig na heishen, skun star as a vala le datavig femal, jig na brandje na vrachgig san gur kerster en levin, svigach gar an jornes guljarte jol reiske, im sauri a krachan agus banyan a jesug, na rot itir gulich ben tehe le gleestach. Bishit bjolent na dunje van an luchri uchtgekin, fointjach drachvar machkel betrenat, wavich en alapan strikke jaravig at hene, an klachgig di kruatal ri oin en stogen, skep betulla a spors, har skot en besen. Probeer na bhalach big naar de glaan waarschijnlijk in de BBC en een keer sogar hier kan misschien niet juist. Die de gemaakt zo'n knieën gehoord is zo. Door mag kalm MacIllInnein kalm gewoon joik van binnenstuur dus naar heiter skialachen. Treffiet dat je misschien er zijn skialach kakel akin aan de laaf schrijven dus zo ver door me farem de fachi dus jara veel MacIllInnein gaan groeien gedjukken weer zijn Freundin get nach Elisek more and doing it ha the skialachen show skialachen pikke even als je dan kan goed boor goed je gaan de jaar goed je van de hikke te maken dus maar ik krijg het triffiet je aan het zo lang schrijven irakela show so roet me jedig Abigail am sonny jan was een karma te gunje it's a Rannsachadh arranging some it all leem tran de show ik wil ha kutrmach die dat staat me ik zijn een jalav ga je Ùisdean bhalach beke has a jalav shen t-eilean MacIllInnein han is màthair mhòr fires maar vaak die ga gilip irakelach de jalaven skimi orste nach an uñak me draste go troffe shen figen you ach am your son show geld in give
díadh MhicIllInnein agus sé. Nuair a MacIllInnein caimbal a Rannsachadh agus a lochtaí díolaracha ach crocan film. Agus ba crocan film seo tibistei boxe ba pís gyrraid de film a ba sialting a vanish a chai chumal an a dhéchid sa gaag. Gyrraid sy'n dweud y Fred MacCowlai y fi hawl y Rannsachadh Bhuineadh the hwf oren agus es y lio'r ag Angus Duncan ha arish i'r reitioch a chai chumal ron y vanish a sio agus sé braher me bachar ian fi eisiau beth sy'n dialaf y ffos Janet Emanish agus chai a dialaf sio a mi smynio gyda sio fergan y hyd dialaf yn glwys y chai hwcal es na Hearadh. Fi eisiau bedocht woord ba animal yn nof gyda's yn ieir. Sion y dwi'n y tîn ba da vanish am. Ba banish es yn ywglwys, glwysig es yn ywglwys norsen banish tehe an y manish, agus glwys at y norsen bus, fias gehúsnish, fer y danig at y steig yn ieir. Dynnu lys y ffib am hen dŵl caimbol, a her gillis, agus sannigan torgan y dwi'n ba sien braher, me bachar dynnu arst. A rwt yn un dyn o'ch am, mae'r hysio dieher a sien no reif fatta fyr Eilean Sgarp. Sy'n yr anig at y dilan, rwy'n at y slia sŵas gotau, agus nyr hysio bydd ei ffannig ysio yn dwy fan. Mae bachar ag ymawn fai boch cyfwrn i fi ag y fanish, agus fai tybystau y deha. Agus nyr a chai at y stau, gar hwdig, chai Janet agus ian y glasig as y fedrwg, gyda orstan o'ch brist y laf, a handl y bydd y doris, agus am tron yn unig, a hannig Janet y mach, anna eidig na baisio, son y gol sias gan y dau sgolig, son y niaring ila, y chwmal gan y fanis, agus hwyr chwan sgolig mae'r eiseg gilys caimbol, y ba, y la her ag ylan, hwyr at y la y dwy na baisio. Ha, y ffilm Ludwig Gyrraid, díadh a dul Jimichol, agus chud sin yn giol a sio, giol eirach gael ag Blair Douglas, rhys agus am smith o le ffrygyrach, siawdyn yn doi behe, agus y gala, stoch is na dianaf blion ag yn y diwy sy'n, nid y ba aher gilys na maes dysgolen yr yng Eilean. A'n trich gyma y ffib gasioin yr Eilean Sgarp, Sien Janet agus pure me bachar Ùisdean an-diugh am hen like yours. Sien ac yn ian. Agus a her gilys yn y fi. Agus iawn sy'n y dialaf sy'n ty Janet. Y dialaf sy'n ty Janet. Fe i'r pir na gwrs di fel cwynig gyda camera as yn i'r. A charo sian y gysig gyda ffilm yma. Agus díadh am I cynioch le túrachars tro gillis yn y monach as y lofti ach gyfer sen yn eich nacing mae'r chlach nila am y doi mae'r hwrs mi sŵl y fain y sŵl y galaf. Agus sin ac chanas y BBC Abigail na chetig is yn nhw'n yw'n diw. Dolig ti gael o'r cist yn yr ochr styr. Rwyd sy'n bi o hwnnw sy'n non nach dŵr mi cor am yr a. Thank bod Ùisdean is yn o'r cho clac bod.